Dit is hem dan, de nieuwe Cresta Identity Superior 9000 watt. Een dijk van een 13 meter hengel, dat moet ook wel als opvolger van de bekende 9000. Zelf vis ik al een tijdje met deze hengel, of het nu gaat voor de visserij op kleine vis, snelheid, perfect. De wat zwaardere visserij, blokkend op brasems, kanaalvisserij, riviervisserij, deze hengel kan het aan. Zelfs de lichtere visserij op commercials is geen probleem voor deze hengel. Hoogste tijd om tijdens deze sessie alle ins en outs met jullie door te nemen. Zo, de beet zit er lekker in. Begin van de sessie. De visjes zijn nog klein. Het waait vandaag ook een beetje. En dit zijn precies de omstandigheden dat je een extreem strakke en snel reagerende hengel nodig hebt. Dankzij de hoogwaardige Japanse carbon en de uitgekiende taper, dat wil zeggen hoe de hengel van dik naar dun loopt over de volledige lengte, is deze hengel perfect geschikt onder deze omstandigheden. Wanneer we de opbouw van de 9000 watt bekijken, dan zien we dat deze gemaakt is van relatief lange delen. Zo is een tweedelig topsetje al 2,90 meter lang. Ideaal voor vele wateren, zoals bijvoorbeeld de Vlaardingse Vaart. De top is reeds voorzien van een PFDE topbusje. Het tweede deeltje is voorzien standaard van een elastiek protector. Ik vis vandaag met 1 deeltje smooth, ideaal om kleine visjes snel te kunnen lichten. Maar als je nou op wat grotere vissen vist, op brasem, dan is 2 delen elastiek vaak een hele goede optie. Deze tweedelige kit is daar ideaal voor. Tevens is het tweede deeltje voorzien van een versterkte zone. Wanneer we het derde deeltje aansteken, is de topkit inmiddels ruim 4,40 meter lang. Ideaal voor wat diepere kanalen, zoals bijvoorbeeld het Noord-Hollands kanaal. En met het vierde deel eraan, zo worden de kits geleverd in de complete packs, is de lengte bijna 6 meter. Perfect voor diepe wateren, zoals bijvoorbeeld het Voorentse kanaal. Robuustheid en het tegengaan van slijtage is natuurlijk enorm belangrijk bij een product zoals dit. Daarom zijn zowel het 11,5 als het 13 meter handdeel voorzien van een extra verstevigde zone aan de achterzijde. Als we de overige delen bekijken, zien we dat die allemaal zijn afgewerkt met een korte verstevigde zone. Dit om het gewicht te beperken, maar wel de stevigheid bij het op- en afsteken te garanderen. Zelfs de binnenkant van de bus is voorzien van een extra carbonlaag, alles tegen slijtage. En dit garandeert een lange levensduur. Niets is zo veranderlijk als het weer. Nu zit ik lekker in het zonnetje. Zometeen kan het wel gieten. Welke omstandigheden je ook treft, het is natuurlijk erg belangrijk dat de hengel gemakkelijk en frictieloos door de handen vliegt. Want dan pas kan je snel vissen. Daarom zijn de delen 3 tot en met 6 voorzien van een extra gladde buitenlaag.
Tijdens het vissen op de lange hengel heb ik constant vlak onder de kant bijgevoerd met losse kasters. We zijn nu zo'n 1,5 uur verder en op de lange hengel nog steeds hele kleine vorentjes. Maar hier nu op de korte hengel, eerste inzet, gelijk een mooie maatse vis. Dit komt natuurlijk heel vaak voor dat je tijdens het vissen van lengte verandert. Je begint kort en je gaat naar ver, zoals vandaag juist andersom. En om die reden hebben we nu nieuw in de Identity serie butt protectors. Korte deeltjes, passend op deeltje 4, 5, 6 en 7, licht van gewicht, die je achter in de hengel kunt stoppen, zodat wanneer je op kortere lengtes vist, je ook de optimale bescherming hebt en er geen vuil of zand in de hengel kan komen. Ideaal. Ik beleef werkelijk een prachtige vismiddag. Begonnen op de lange hengel, 13 meter. Veel kleine vorentjes gevangen. Gelijktijdig natuurlijk een plaats wat korter opgebouwd met losse kasters. En het is duidelijk dat de mooie, wat dikkere vorens veel liever daar zijn. Kort bij. En ze worden goed aangelokt door het losse aas dat constant valt. Mooie vorentjes, soms nog wat groter. En ik heb zelfs ook een mooie dikke hybride gevangen. Voor deze witvisserij is deze hengel echt perfect. Maar wil je nu ook eens naar een commercial, dat vormt geen enkel probleem. In de Identity hengelserie bevinden zich tal van topkits en verlengdelen, waardoor je de hengel perfect kunt aanpassen om ook op de wat lichtere commercial visserij goed uit de voeten te kunnen. Natuurlijk wordt deze hengel ook geleverd in packvorm. Allereerst natuurlijk met de bekende Protect Case, het beste en het gemakkelijkste transportmiddel voor jouw vaste hengel. Daarnaast zijn er diverse packs samengesteld die voorzien zijn met mini extensions, butt protectors en diverse kits. Ben je nu op zoek naar een hengel en wil je precies uitpluizen hoe de kits en de packs zijn opgebouwd? Check dan eventjes www.fishcresta.com en hier vind je het perfect overzicht van al onze vaste hengels en alle mogelijkheden. Een bezoekje is absoluut de moeite waard.